Goedenavond allemaal, mijn naam is Ulk Erjic, ik ben lid van het communicatieteam en wij zijn verantwoordelijk voor de communicatie van Skyworld Community binnen Nederland en een stukje voor de Vlaams sprekende Belgen. Ik participeer in dit project sinds 2017, dat is op de kop af deze maand exact 5 jaar. Daarnaast ben ik officieel spreker voor Skyworld Community voor zowel de online webinars als de offline presentaties. En ik ben professioneel gebruiker van de applicatie AdverHunter. En AdverHunter heb ik normaal gesproken ook in mijn presentatie verwerkt. Alleen op dit moment even niet, omdat ik nog zoekende ben om te kijken hoe ik dat op een zo goed mogelijke manier met jullie zou kunnen gaan delen in de nabije toekomst. Het milieu is op dit moment een hot item. En als we om ons heen kijken, dan zien we verschillende ideeën, innovaties, die er eigenlijk allemaal voor willen zorgen dat de aarde een stukje minder snel gaat opwarmen. Of dat er andere uitvindingen worden bedacht waarbij ze de aarde ook kunnen opruimen, om maar zo te zeggen, om het even simpel en behapbaar te houden. Sinds 1978 is Anatoly Yunitsky ook bezig om zijn idee te visualiseren en vorm te geven. Ook hij heeft de opwarming van onze aarde gezien en hij heeft dat destijds al voor zichzelf kunnen visualiseren door middel van tekeningen. Deze tekeningen zijn ook nog eigenlijk op het internet te vinden. Dan moet je wel een beetje beter gaan zoeken op dit moment, omdat het wel zo is dat het op een oudere website van hemzelf staat. Dat is een persoonlijke website. Maar daarin kun je eigenlijk al exact zien hoe hij dat voor zich ziet. Hoe hij het voor zich ziet, hoe onze aarde, de medio 2020, waarin we nu zitten, uit zou hebben kunnen zien. En wie is Anatoly Yunitsky? Anatoly Yunitsky is de uitvinder en bedenker van Yunitsky String Technologies. Dus eigenlijk van de String Technologies. Yunitsky is zijn achternaam. Dus dat vormt uiteindelijk de totale naam. Daarnaast heeft hij een x-aantal onderscheidingen gekregen door middel van het werk wat hij heeft verricht. Hij heeft samenwerkingen met de Verenigde Naties. Heeft een x-aantal boeken geschreven. En heeft ook een aantal patenten op zijn naam staan. Dit is een van zijn eerste boeken die hij heeft geschreven. Dit boek is misschien voor de meesten die al iets langer binnen Yunitsky String Technologies zitten enigszins bekend. Maar in dit boek kun je eigenlijk vinden hoe hij dat voor zich heeft gezien. En dit is Anatoly Yunitsky met een van de vele patenten die hij heeft ontvangen, veroverd, zo je wil. Maar het is heel belangrijk om te weten dat iedere uitvinding die hij doet, of alles wat hij ontwerpt, dat moet meteen gepatenteerd worden en ook gecertificeerd worden. Dat is een proces wat vrij bureaucratisch is, waar hij ook veelal geen invloed op heeft. Maar op het moment als hij iets heeft beschermd, dan kan de concurrentie er eigenlijk ook niet mee vandoor. En dit zijn een x-aantal patenten zoals we die nu al regelmatig voorbij zien komen. Het is wel van belang om te weten dat ondanks de huidige situatie dat Yunitsky String Technologies nog steeds, zodra er een uitvinding is gedaan, nog steeds patenten in ontvangst mag en kan nemen. En veelal wordt mij ook de vraag gesteld van hoe zit het nou met Yunitsky String Technologies en in de Europese Unie? Van wat maakt nou dat dit fantastische bedrijf nog niet in Noord-Europa of Noordwest-Europa zichtbaar is? Zijn ze niet op de hoogte van het bestaan van het bedrijf? Nou, dat zijn ze wel degelijk. Het is een kleinere foto, maar als je naar het certificaat rechtsonder van jullie beeldscherm kijkt, met het jaarlogo erin, dan zien jullie dat het is afgegeven, of voor zover het zichtbaar is, maar dat het is afgegeven door de Europese Unie te België medio 2018. En om de volgende vraag dan te beantwoorden van wat maakt nou dat ze nog niet in Noordwest-Europa actief zijn, dat heeft er eigenlijk heel simpel gezegd mee te maken. Dat de verschillende overheden afspraken hebben moeten maken met desbetreffende vervoersbedrijven die bussen of treinen maken. En voor een nieuwkomer als Yunitsky String Technologies is er op dit moment nog weinig plaats. Dat wil niet zeggen dat ze niet van het bestaan weten. Dat weten ze wel degelijk. Alleen het is voor Yunitsky op dit moment, zeker in Europa, even achter in de rij aansluiten. En wat dat betreft mogen we zelf onszelf in onze handen wrijven met de volledige steun vanuit de Verenigde Arabische Emiraten. Want daar gaat het iets sneller. Anatoly Yunitsky is naast Yunitsky String Technologies nog bezig met een drietal of viertal andere projecten, eigenlijk nog met veel meer. Mocht je hier meer informatie over willen vinden, dan verwijs ik jullie al voorhand even naar www.yunitsky.engineer. Dit is zijn persoonlijke site en hierop kun je heel veel informatie vinden.
En dit is Anatoly Junitsky, wederom met een certificaat. Dit certificaat heeft hij in ontvangst mogen nemen. En dit certificaat geeft aan dat Junitsky String Technologies een bona fide bedrijf is. Wat dus betekent dat bedrijven wereldwijd een dataregister kunnen raadplegen. En op die manier kunnen zien dat Junitsky String Technologies een goed bedrijf is waar ze op een vertrouwelijke manier en op een goede manier zaken mee kunnen doen. Junitsky String Technologies. Als je naar deze sheet kijkt, dan zie je op de foto eigenlijk al hoe dat eruit ziet. Dit is op het Ecotechnopark in Wit-Rusland gemaakt. En als je naar de tekst leest, dan zie je eigenlijk al waar het voor zorgt. En wat het zou kunnen betekenen. En hoe dat er eigenlijk dan op papier uitziet. En wat het in realiteit zou kunnen lijken. Of hoe het er in dit geval uitziet. Junitsky String Technologies, wat zou die kunnen bereiken? Wat kan het bereiken? Een snellere manier om passagiers en goederen te vervoeren van A naar B. Het is een goedkopere manier om een transportsysteem te implementeren. Het is een ruimtebesparing van 95% in vergelijking met ons huidige spoor- en wegennetwerk. Daarbij is het ook een betere oplossing voor mens en natuur. En zeker als we kijken naar het natuurlijke aspect, de opwarming van onze aarde. Dit innovatieve transportsysteem is eigenlijk CO2-neutraal, milieuvriendelijk. Het maakt gebruik van het tweede niveau. En dat betekent dat flora en fauna dat gebruik maakt van het eerste niveau. Weer op een rustige manier tot de oorspronkelijke bloei zou kunnen terugkeren. In het verleden heeft men ook al geprobeerd om een vervoerssysteem op het tweede niveau te realiseren. Nou, er zijn verschillende systemen waarbij het wel is gelukt, maar deze systemen zijn ook niet te vergelijken met het huidige systeem van Junitsky String Technologies. Als we kijken naar de twee onderste foto's op jullie sheet, dan zien jullie eigenlijk hoe een verkeerssituatie in veel steden er op de heden ten dagen uitziet. Dan zie je dat mensen gewoon letterlijk vaststaan in de files, dat ze geen meter meer kunnen bewegen. En stel dat je hier nu Junitsky String Technologies zou implementeren, dan zou je sowieso een aantal voertuigpasseringen van de weg af kunnen halen, zodat mensen niet meer drie uur van de ene van het ene gedeelte naar het andere gedeelte in de stad hoeven te rijden, maar dat ze dat binnen een aantal minuten, dan wel een half uur, kunnen doen. Zoals ik net aangaf, zijn er verschillende spoorsystemen op tweede niveau gerealiseerd. In Wuppertal, Duitsland, is een spoorsysteem wat ook daadwerkelijk nog steeds rijdt. Sommige mensen zullen het mooi vinden, sommige mensen zullen het minder mooi vinden, smaken verschillen. Maar het is in ieder geval een eerste aanzet tot het openbaar vervoerssysteem van de begane grond afhalen en dat middels een palenconstructie op het tweede niveau te kunnen realiseren. In China zijn ze op dit moment ook bezig met een soort gelijk monorailsysteem. En wederom, deze twee systemen zijn totaal niet te vergelijken met het systeem van Junitsky String Technologies. Daarnaast wordt ook veelal de vergelijking gemaakt tussen een kabelbaansysteem en Junitsky String Technologies. Ja, het is ook een kabelbaansysteem, het lijkt op een kabelbaansysteem. Nou, ook dat is weer niet aan de orde. Junitsky String Technologies, en daar kom ik zo op terug, maakt gebruik van een eigen motorwielsysteem. Een kabelbaansysteem is veelal een getrokken systeem waarbij de boven en onderaan een heuvel, als voorbeeld, twee tandwielen staan en daartussen is een kabel gespannen. En die wielen zorgen ervoor dat de gondels van het ene punt naar het andere punt rijden. En dit is Junitsky String Technologies zoals het eruit ziet. Zoals ik net al aangaf, Junitsky String Technologies maakt gebruik van een eigen motorwielsysteem. Daarnaast heeft het ook artificial intelligence onboard. En dat zorgt ervoor dat dit transportsysteem zeer innovatief en vernuftig in elkaar steekt. En dat het eigenlijk niet te vergelijken valt met huidige transportsystemen of een huidige kabelbaan. Omdat dit systeem zelf kan sturen, zelf kan nadenken. En daardoor ook zelf in staat is om passagiers op een zo efficiënt mogelijke manier van A naar B te vervoeren. Mocht er zich een ramp voordoen, wat altijd kan gebeuren, of een mankement, dan zijn daarnaast dat ene motorwiel nog altijd 3 tot 4 extra motorwielen aan boord. Die ervoor kunnen zorgen dat de modules toch op een veilige manier van A naar B kunnen rijden. Mocht dat ook niet werken, dan zijn de modules ook nog in staat om afzonderlijk van elkaar zich aan zichzelf of aan een ander te kunnen aankoppelen. En op die manier alsnog de mensen of de containers naar het dichtstbijzijnde op een opstapstation te brengen.
dan is er ook nog altijd een plan B, C en D. Daar kom ik later in deze presentatie op terug. Maar zo zie je dat Unitsky String Technologies met zijn team van engineers er nu al voor heeft gezorgd dat dit transportsysteem zelf kan nadenken wat een hele hoop vervelende situaties zou kunnen voorkomen. En dit is een doorsnede van ons aardoppervlak. En nu kan ik misschien een aantal mensen horen denken, ja, maar deze foto's die ken ik. Het is heel belangrijk om hierbij wel aan te geven, vanuit SkyWorld Community zijn wij gehouden aan richtlijnen in onze presentaties. Dat betekent dat we altijd een stukje theorie moeten doen, een stukje geschiedenis en een klein stukje updates. Dus we zitten inmiddels in de theorie van het bedrijf en we zien dus hier voor ons aardoppervlakte en dat bestaat uit heuvels en uit dalen. Op het moment dat wij mensen willen gaan bouwen, moeten wij de grond egaliseren. Dat zien jullie op het tweede plaatje. En wat jullie dan ook direct zien, is dat de dieren in een bepaald leefgebied acuut in het gedrang komen. Op het moment dat de boel geëgaliseerd is, kunnen we beginnen aan de fundering. En dat is in dit geval een spoorconstruct, of tenminste de bodem voor het spoorconstruct. Als die fundering ligt, dan zien we op het middelste plaatje de daadwerkelijke spoorconstruct. Als we dan goed kijken naar hoeveel ruimte we nodig hebben en hoeveel ruimte we effectief gebruiken, dan zie je dat het een behoorlijk verschil is. Op de onderste foto zien jullie Unitsky String Technologies. Althans, de intermediate supports van Unitsky String Technologies. Intermediate supports zijn pilaren, verticale pilaren. Daartussen is een kabel gespannen en die kabel heet een string. De string kan op verschillende spanwijdtes van elkaar worden geïmplementeerd en ook op verschillende manieren worden gespannen. Maar wat direct opvalt als we kijken naar de verschillende soorten spanwijdtes van de string, is dat ons aardoppervlak voor 95% gewoon intact blijft. Dus dat heuvel- en dalenlandschap waar we de vorige sheet mee begonnen, is nog nagenoeg intact. De stringrail kan op verschillende spanwijdtes van elkaar worden gespannen en hierbij kun je denken aan 30 meter, 50 meter, 200 meter, maar ook 288 meter. Zowel in Wit-Rusland als in de Emiraten wordt daar ook op getest. Er is een flexibel stringrail in de Emiraten en in Wit-Rusland die op een spanwijdte van 200 meter van elkaar vandaan staan. En op dit moment is lijn 4 in de Emiraten in aanbouw en daar staan de intermediate supports op een spanwijdte van 288 meter van elkaar vandaan. En als we dan op deze sheet kijken, dan zie je hoe dat ook wederom hoe dat eruit zou kunnen zien als een stringrail op 288 meter van elkaar wordt geïmplementeerd. Dus dan zie je dat er nagenoeg helemaal geen ruimte in beslag wordt genomen van ons aardoppervlak. Dus dat betekent meer ruimte voor groen, meer ruimte voor dieren, meer ruimte voor mensen om rustig te kunnen lopen. In het blauwe kadertje op jullie sheet zien jullie het anti-derailment system en dat is het ontsporingssysteem. Dit is een zeer belangrijk systeem. Hier wordt ook dagelijks opgetest, want het bedrijf kan zich niet veroorloven dat een module zal ontsporen. Als dat gebeurt en dit bedrijf is op de markt, dan zijn de rapen gaar en dan is de schade ook niet meer te overzien. Dus Unitsky String Technologies wil een garantie afgeven dat zijn modules niet kunnen ontsporen. Dan hebben we aan de rechterkant van de sheet een doorsnede van de stijve spoorconstructie, dus een bepaald type stringrail. Wat we dan zien is het contactpunt, dat is de railbedding. Dan hebben we de zes stringrails in het midden. Dan hebben we opvulmateriaal en dit alles wordt bij elkaar gehouden door de behuizing, zodat de stringrail ook zijn stevigheid kan blijven behouden. Unitsky String Technologies geeft een garantie van 100 jaar af op de garantie dat de stringrail niet zal kunnen breken. Daarnaast is het ook mogelijk dat verschillende modules achter elkaar kunnen rijden op dezelfde string. Dit kunnen zij doen op een interval van 20 plus secondes. In de toekomst moeten we er niet gek van opstaan te kijken dat de interval tussen de modules wordt gereduceerd tot misschien 5 seconden. Maar op dit moment kunnen ze op een interval van 20 seconden achter elkaar rijden. Daarnaast zijn ze ook in staat om problemen te detecteren van de voor- of achterliggers. En zo nodig zichzelf aan te koppelen, zodat ze, wat ik al eerder aangaf in de presentatie, ook de passagiers of de goederencontainers op een veilige manier naar het dichtstbijzijnde station kunnen brengen. Daarnaast is het ook mooi om te weten dat dit transportsysteem de opgewekte energie die onderweg is opgedaan kan afstaan voor stedelijk gebruik.
Op deze sheet zien jullie in een blauwe kadertje een gebouw staan en je ziet er een module aankomen rijden. Op het moment dat een module in een station is gearriveerd, dan is het in staat om 80%, even een simpele verdeling, maar 80% van de opgewekte energie af te staan voor stedelijk gebruik. 20% zal die weer nodig hebben voor zichzelf om weer op gang te komen en zo zal de cyclus zich herhalen. Daarnaast is ook de drone nog volop in ontwikkeling. En ik weet dat ik dit ook al een aantal weken achter elkaar zeg, voor zolang als ik de webinars geef. Maar de drone is op dit moment nog steeds in ontwikkeling. Dat wil zeggen, hij kan op dit moment een laadvermogen tillen van 750 kilo, misschien al inmiddels meer. Maar zodra die 1500 kilo kan tillen en is gecertificeerd, zal die ook daadwerkelijk worden ingezet bij de bouw van Unitsky String Technologies. En daarbij kun je denken aan de Emiraten of andere commerciële trajecten die dit jaar bekend worden gemaakt. En dit is een vergelijking van een kabelbrug en Unitsky String Technologies. Als je kijkt naar de kabelbrug, dan zie je dat de kabels zijn gespannen op een graden van 45 graden en misschien nog wel hoger en dieper, om het zo te zeggen. Als we dan kijken naar de kabel van Unitsky String Technologies, die is horizontaal gespannen. Maar het mooie voordeel van dit transportsysteem is dat de intermediate supports op een oever kunnen worden gebouwd. En dat betekent dus dat schepen met een lagere diepgang, of een hogere diepgang, never ze nooit niet hinder zullen ondervinden van de modules die over de rivier van de ene kant naar de andere kant zullen rijden. Af en toe zie je nog wel eens dat er een ongeluk gebeurt doordat een schip tegen een brug aanvaart, maar dat is met de implementatie van Unitsky String Technologies niet meer aan de orde. En dit zijn de verschillende type stringrails zoals we die nu kennen. We hebben een stijve spoorconstructie waarbij de modules daaraan hangen. We hebben ook een stijve spoorconstructie waarbij de modules hangen en dus wel bovenlangs op rijden. Dit type stringrail is dus multifunctioneel. En we hebben een flexibel stringrail. En het mooie van een flexibel stringrail is dat de modules eigenlijk geen energie meer hoeven aan te boren van buitenaf. Dat betekent dat ze één keer hoeven te worden opgestart door een externe bron. En op het moment dat ze hun cyclus beginnen, zullen ze energie opwekken. Dus als ze naar het hoogtepunt toe gaan, zullen ze wat energie verbruiken. Gaan ze naar het diepste punt, dus naar het middelpunt van de gebogen spoorconstructie, dan zullen ze energie opwekken. Dit doen ze door middel van, om het simpel te houden, dat het motorwiel enigszins op de rem staat. Dus hij rijdt 150 km per uur, maar doordat hij toch op de rem staat, wordt er automatisch energie opgewekt. Daarnaast is het ook mogelijk door energie op te wekken door middel van de staal-op-staalwrijving. Hierdoor komt er ook extra energie vrij. De modules beschikken over eigen accu's aan boord, zodat ze op de meest efficiënte mogelijke manieren de energie kunnen opvangen en weer kunnen afgeven, desgewenst de vraag daarna is. Daarnaast zijn ook de stringrails in verschillende uitvoeringen leverbaar. Dat wil zeggen dat je bijvoorbeeld straks in de toekomst in de Emiraten een type stringrail kunt zien, waarbij de zonnepanelen zijn geïntegreerd in de stringrail zelf. Dus dat ze geen ruimte meer hoeven te gebruiken op de begane grond, maar dat ze deze dus mede kunnen implementeren in de verschillende type stringrails. Dat is eigenlijk een van de vele voorbeelden die we straks in de nabije toekomst zullen gaan zien. De aerodynamica is natuurlijk ook een heel belangrijk aspect. Het is eigenlijk onbegonnen werk om een blokkendoos op een stringrail te zetten en die op zo goed mogelijke manier te testen. Dan weten we eigenlijk op voorhand al dat zo'n blokkendoos heel veel energie zal opeten, dat het niet efficiënt is en dat het ook niet gestroomlijnd is. De modules van Unitsky String Technologies zijn zo ontworpen dat er zowel voor als achterlangs geen windcirculaties meer ontstaan. Dus dat betekent dat door het ontwerp, dat de modules gewoon rustig kunnen rijden en dat ze geen extra energie hoeven aan te boren omdat de wind op verschillende manieren tegen de modules aanblaast. Dus de wind zal altijd op een hele geleidelijke manier langs de modules afglijden. Dit in tegenstelling tot sommige auto's, want achter sommige auto's kan er nog wel eens windcirculatie ontstaan. Dit hebben vliegtuigen ook. En om een voorbeeld te geven, een vliegtuig kan ook niet binnen 10 seconden achter het andere vliegtuig opstijgen. Als hij dat zou doen, dan zou hij in verschrikkelijke turbulentie komen en dat is niet prettig. Bij Unitsky String Technologies is dat dus niet zo. Dus alle achteropvolgende modellen zullen dus nooit hinder ondervinden van hun voorgangers.
De U-Flash. Op dit moment is de U-Flash nog volop in ontwikkeling. Hij rijdt inmiddels, maakt de testmeters op het testpark in Wit-Rusland. Maar om volledig door de certificering heen te komen, heeft hij een testbaan nodig van plusminus 25 kilometer. 10 kilometer heeft hij nodig om van 0 tot 500 kilometer per uur te accelereren. 10 kilometer heeft hij nodig om op zijn topsnelheid van 500 kilometer per uur te blijven. En 5 kilometer heeft hij nodig om op een rustige manier tot stilstand te komen. Er zijn voorbereidingen op dit moment gaande om dit in Wit-Rusland te doen en om dit in de Verenigde Arabische Emiraten te doen. Het is alleen even afwachten waar dat nu als eerste gaat gebeuren. De bouwkosten in de Emiraten zijn namelijk 3 keer duurder als dat ze in Wit-Rusland zijn. Maar gezien dat de Emiraten er zeer veel belang bij hebben bij de high-speed Unibus, of bij de high-speed U-Flash moet ik zeggen, moeten we hier ook niet gek van opstaan te kijken dat er straks een testbaan wordt gerealiseerd, waarbij de U-Flash ook in de Emiraten wordt getest. Als hij eenmaal door zijn testfase heen is, dan zullen we ook een stapje maken in het stageplan. Dus dan is het ook zeer aannemelijk dat we weer een stapje verder gaan en dat we rustig naar stage 15 kunnen gaan. Dus het stageplan heeft wel degelijk invloed op de voortgang van Unitsky String Technologies. Naast dat het stageplan $25 miljoen nodig heeft om zich compleet te vullen, is het ook van belang dat alle ontwikkelingen of alle ontwikkelingen van de technologie zijn voldaan en dat alles met vlag en wimpel door het certificeringsproces is gekomen. En dit is de rolling stock van Unitsky String Technologies. Alle modules hebben een topsnelheid van 150 km per uur. Behoudens de U-Flash, want die kan 500 km per uur. We beginnen met de Uniwind. De Uniwind is een lichtgewicht module en deze biedt plaats aan 2 personen. Op het Ecotechnopark wordt deze ook al daadwerkelijk getest. En deze zou kunnen dienen als vervanger bijvoorbeeld voor een stoeltjeslift bij een skipiste. Of waarbij mensen op een hele snelle manier van A naar B moeten rijden. Dan krijgen we de Unibike. En de Unibike is het eerste geteste en gecertificeerde model van Unitsky String Technologies. En dit is medio 2016 gebeurd. Dan krijgen we de Unica U4430 T1 en T3. Deze zijn compleet identiek aan elkaar, behalve dat de T3 plaats biedt aan 18 personen en de T1 biedt plaats aan 6 personen. Dan krijgen we de Unibus U4210, ook in verschillende configuraties. In een enkele vorm biedt die plaats aan 12 tot 14 personen en zo loopt dat op. Dit geldt ook voor de Unibus U4220T2. In de enkele configuratievorm biedt die plaats aan 25 personen. De dubbele biedt die plaats aan 48 personen. En in het driedubbele gedeelte zal die plaats kunnen bieden aan 64 tot 68 personen. Dan hebben we een ander model. Dit is de Unilight. Unibus Unilight. Af en toe raak ik nog wel eens door de war met al die modellen. Dit model is medio 2019 aan het publiek gepresenteerd op het Ecofest in Wit-Rusland. En deze zal straks worden ingezet ook voor commerciële doeleinden. En hier kunnen mensen dus bijvoorbeeld met vishengels op een efficiënte manier instappen. Ze hoeven hun hengels niet in te klappen of te breken, omdat het niet past. Dus ze kunnen dat allemaal heel simpel in deze module meenemen. Ook op het vrachtvervoer zijn er goede ontwikkelingen. De Unicont is op dit moment volop in ontwikkeling en het is eigenlijk het grote wachten is dan eigenlijk daar totdat het model daadwerkelijk op de stringrail wordt gezet, dat hij zijn testmeters kan maken. We hebben de Unitruck en de Unitruck is een soort bulkmodule. Die kan bijvoorbeeld granen of suikers, losse suikers vervoeren van A naar B. Sommige landen willen hem gebruiken bij het vervoeren van vuilnis. Ja, het zou ook kunnen. En deze hebben we in een enkele versie en in een dubbele versie. De Unitruck U431, die wordt op dit moment op het Ecotechnopark in Wit-Rusland getest. Dus die rijdt ook. En hij maakt daarbij gebruik van dezelfde baan als de Unitrans. En de Unitrans is een grote lopende band. En deze heeft een snelheid van 30 km per uur. En deze zal straks ook daadwerkelijk worden geïmplementeerd in landen waarbij ze bijvoorbeeld mijnbouw hebben en waarbij ze op een efficiëntere manier dan dat ze nu hebben hun gewonnen aardse materialen naar een overslaglocatie kunnen brengen. Dus dat betekent dat er minder vrachtwagenpassages in moeilijk begaanbare gebieden hoeven te rijden. En dit is een oude foto zoals Unitsky String Technologies ooit is begonnen.
En elk bedrijf dat iets ontwerpt, of elk persoon die iets bedenkt of ontwerpt, doet het aan de hand van tekeningen, doet het aan de hand van rekenmodellen. Nadat die rekenmodellen zijn berekend en bekeken, kunnen ze beginnen aan tekeningen. En dit is een tekening. Maar inmiddels is het wel zo dat de uitvindingen van Anatoly Yunitskiy daadwerkelijk het meest zuinige zijn. Dus wat ooit is begonnen als een sheet, als een rekenmodule, heeft toch langzamerhand al laten zien dat dit innovatief transportsysteem het meest energiezuinig is en eigenlijk ook het meest goedkoop is om te bouwen. Er zijn twee prioriteiten binnen Yunitskiy String Technologies. In 2014 is men begonnen met het creëren, bouwen of assembleren, certificeren van hun modules. Inmiddels door de huidige pandemie, die we langzamerhand achter ons aan het laten zijn, is de vraag terechtgekomen bij het vervoer van goederen. Het is heel belangrijk om te weten dat het goederenvervoer neemt veel meer passeringen in beslag dan het passagiersvervoer. Dus wat hebben ze gedaan? In de afgelopen periode hebben ze de Unicont in een versneld tempo kunnen realiseren, ontwerpen, creëren. Dus dat betekent, wat ik net ook al aangaf, dat die nu binnen enkele weken, maanden, op de baan in Wit-Rusland en op de baan in Sharjah, de Verenigde Arabische Emiraten, ook daadwerkelijk kan worden getest. Want Yunitskiy String Technologies heeft achter de schermen natuurlijk eigenlijk de vraag gekregen van, goh, help ons met het bedenken van een transportsysteem dat containers efficiënter zou kunnen vervoeren. Wij zien dat niet op de voorgrond, maar op de achtergrond gebeurt er veel meer dan dat wij in de gaten hebben. En dit alles gebeurt door een klein duizend man die heel enthousiast dagelijks bezig is om het idee van Anatoly Yunitskiy vorm te geven, zodat wij dat kunnen zien. En wij hebben het project ondersteund, wij participeren in het project en dat is het enige wat wij hebben gedaan. En verder hoeven we alleen maar geduld op te brengen, soms is dat heel moeilijk. Maar in Wit-Rusland en in de Emiraten zijn er dus daadwerkelijk mensen dag en nacht aan het werk om dit te berekenen, om dit te creëren en om dit te ontwerpen. Na het ontwerpen moet het natuurlijk ook in elkaar worden gezet, geassembleerd. En dat gebeurt in deze fabrieken. Doordat de vraag achter de schermen vele malen groter is dan dat wij in de gaten hebben, hebben ze onlangs ook een nieuwe fabriek geopend. Dus Yunitskiy String Technologies is al veel verder dan dat wij zien. En zij zijn in feite nu al in staat om de eerste commerciële projecten, die straks worden aangekondigd, te kunnen voorzien van hun modules. En dat kunnen verschillende modules zijn, want het is gewoon wat de klant vraagt. De ene klant zal vragen om een Unicar en de andere klant zal vragen om een Unibus. Dus ja, ook daar zit weer verschil in. Als het in elkaar is gezet, moet het natuurlijk ook worden getest. En dat gebeurt op een voormalig tankterrein in Wit-Rusland, wat om is getoverd tot een volledig ecologisch park. En het is een park wat de CO2-neutraal is, dat energie zelfvoorzienend is, maar dat ook zelfvoorzienend is op het gebied van gewassen. Dus dat betekent dat de gewassen die daar worden geteeld, zoals groente, fruit en andere eetbare dingen, dat die gewoon milieuvriendelijk, zonder grond, eigenlijk, kom even niet op de naam, maar zonder bestrijdingsmiddelen worden geteeld. Dus aan de ene kant zie je dat de modules worden getest. Aan de andere kant is het een gigantisch mooie showroom voor overheidsdelegaties of voor private organisaties die interesse hebben in dit transportsysteem. En daarbij is het dus ook mogelijk om ecologisch verantwoord te kunnen leven. Er wordt natuurlijk getest en wij zien niet heel veel, maar af en toe komen er wel berichten vrij dat ze aan het testen zijn. En het is dus niet zo dat de modules uit de stalling worden gehaald en dan even onder een koude douche worden gezet. Zo van, goh, we doen ook nog eens wat. Nee, absoluut niet. Deze modules die we hier nu zien is de Unibus U4210 en die heeft afgelopen een paar weken terug heeft die glansrijk een test doorstaan. Dat wil zeggen, in Vietnam hebben ze heel veel te maken met moezonregens, onophoudelijke regenbuien die ze daar hebben. En ze hebben natuurlijk wel interesse in het transportsysteem van Yunitskiy. Maar die modules het kan niet zo zijn dat die modules niet waterdicht zijn. Dus wat hebben ze gedaan? Ze hebben zo'n moezonregen nagebootst. Ze hebben de Unibus eronder gezet en dit een aantal dagen volgehouden. Uit de test is gebleken dat het compartiment voor de passagiers en het compartiment waar de technologie zich bevindt, dat die volledig waterdicht zijn. En dat deze modules dus ook in Vietnam, bijvoorbeeld in Azië, waar ze moezonregens hebben, gewoon op een goede manier te gebruiken zijn.
Daarnaast wordt er ook getest in winterse omstandigheden. Wij hebben in deze winter helaas geen sneeuw gezien. Dat hebben ze wel in Wit-Rusland gezien. En je ziet dat er eigenlijk in verschillende weersomstandigheden wordt getest. En wat ze hebben gedaan is bijvoorbeeld voor de lijn waar de Uniwind gebruik van maakt, is dat ze de stringrail ook weer hebben aangepast. Dit is een zeer stevig stringrail, een zeer lichtgewicht stringrail. Cold tubing, moet ik zeggen. In mijn volgende presentatie zal ik daar wat meer uitleg over geven. Maar dit is een stringrail wat zeer energiezuinig is. Wat dus ook op een goede manier weer de energie kan verplaatsen, kan afgeven. Dus zo zie je dat eigenlijk in verschillende type weersomstandigheden Unitsky String Technologies ook door blijft werken. Daarnaast hebben ze ook aanpassingen gedaan aan de bestaande stringrails. Hier hebben ze zogeheten isolatoren geplaatst. Waarbij de energie op een nog betere manier kan worden opgevangen, kan worden geleid. Daarnaast hebben ze ook de A- en B-stroomkanten van elkaar gescheiden. Ze hebben ook andere isolatoren aangebracht die ervoor zorgen dat de modules eigenlijk geen hinder meer zullen ondervinden op het moment dat ze van het ene baanvak naar het andere baanvak rijden. Dus zo zie je dat op het Ecotechnopark, wat dient als een showroom, dat het ook gewoon een compleet testpark is, waarbij ze eigenlijk alles wat ze ontwerpen en bedenken ook direct kunnen testen in de realiteit. En dit zijn twee foto's van het Ecotechnopark. Het zijn ook inmiddels iets oudere foto's, maar inmiddels is lijn 6 ook in aanbouw. We zijn ooit begonnen met 4 lijnen, de Unitrans, dan krijgen we de flexibel stringrail, dan hebben we de stringrail waarbij de modules hangen en we hebben de stringrail waarbij de modules zowel boven als onderlangs gebruik van kunnen maken. Inmiddels zit dan naast nog een andere type stringrail en we hebben nog een nieuwere type stringrail. Dus er zijn straks 6 lijnen, of 7 lijnen moet ik zeggen, waarbij er getest kan worden. En die stringrails staan dus, wat ik ook al eerder aangaf, op verschillende spanwijdtes van elkaar. Zodat ze dus ook wat ze hebben berekend kunnen testen. En dit is de cijferspoorconstructie waarbij je zowel onder als bovenlangs de modules ziet. Het mooie van deze spoorconstructie is dat je bijvoorbeeld in plaats van 2 passagiersmodules kunt laten rijden, straks ook ervoor kunt kiezen om een unicont, een containermodule te laten rijden en een passagiersmodule. Dus zo zie je hoe innovatief het is. En dat betekent dus dat in feite de modules niet meer hoeven te wachten op elkaar. Dus zowel boven als onderlangs kunnen ze afzonderlijk van elkaar rijden. In 2017 is de Unibus U4220T2 aan het publiek gepresenteerd. En deze module is destijds gepresenteerd met naar buiten toe openslaande deuren. Maar ook Unitsky String Technologies zit niet stil. En wat hebben ze achter de schermen gedaan? Ze hebben een innovatieve manier gevonden waarbij ze de deuren niet meer naar buiten toe open laten slaan, maar waarbij de deuren naar buiten toe open klappen. Nu zul je misschien denken, ja, dat heeft de NS ook. Dat is zo bijzonder, is dat niet? Nou, het is in feite wel heel bijzonder, want de technologie binnen Unitsky String Technologies is totaal niet te vergelijken met een schuifdeurensysteem van de NS. Op dit moment is de Unibus van de stringrail in Wit-Rusland afgehaald, is inmiddels terug naar de fabriek gebracht en binnen nu en niet al te lange tijd zullen we waarschijnlijk ook de eerste beelden zien met de aanpassingen van de Unibus. Daarnaast krijgt hij ook een nieuw veringssysteem. Wat dus ervoor zal zorgen dat de schokbewegingen, voor zover die al worden waargenomen in de modules, kunnen worden gereduceerd tot een nulpunt. Het geluid is natuurlijk ook een heel belangrijk aspect. De meeste modules van Unitsky String Technologies, ik moet eigenlijk zeggen alle modules, hebben een maximale decibelproductie van 80 decibel. Op het moment dat een module op 150 km per uur komt aanrijden, heb je het geluid pas gedetecteerd als het voorbij is. Daarnaast is ook de stringrail volledig geïsoleerd. Dus door de staal-op-staal wrijving heb je normaal gesproken best wel wat geluid wat vrijkomt. Maar Unitsky String Technologies heeft het ook weer hierbij kunnen reduceren. Dus het geluid is compleet, hoe moet ik het zeggen? Ik kom er zelf niet meer uit omdat ik enthousiast ben, maar het is dus goed gereduceerd en wat ik net aangaf, je hebt het pas gedetecteerd als het voorbij is. Dus dat is ook voor dieren hartstikke fijn, want die zullen ook niet meer ervan schrikken. Af en toe schrikken ze wel eens van treinen die voorbij komen rijden. Dat haalt hun natuurlijk ook helemaal uit hun leefgebied. En dat is bij de implementatie van Unitsky String Technologies niet zo.
Unitsky String Technologies heeft tal van samenwerkingen. Een van de meer bekendere samenwerkingen is met het bedrijf Bekaert uit België. En die heeft staal geleverd. Daarnaast hebben ook andere bedrijven staal geleverd aan Unitsky String Technologies. Dus zo zie je dat eigenlijk wereldwijd Unitsky String Technologies wordt bevoorraad door verschillende soorten bedrijven. Ook het Chinese bedrijf Lenovo heeft systemen geleverd aan Unitsky String Technologies. Dus ook hier weer zie je dat op verschillende continenten Unitsky String Technologies wordt bevoorraad en wordt voorzien van belangrijke aspecten, zodat de ontwikkeling van het bedrijf door kan gaan. Dan gaan we van Europa naar de Emiraten. Op dit moment is natuurlijk een komen en een gaan van ontwikkelingen in de Emiraten. Het testpark in Sharjah is inmiddels operationeel nog niet volledig af. De eerste lijn van 400 meter is af en het houten ecohuis is af. Dit is het enigste houten huis in de hele Emiraten. Die zijn er niet zo happig op houten constructies. Dit is een 3D-maquette van hoe het eruit ziet. En dan zien we dat een aantal gebouwen wel af is en een aantal gebouwen moet nog worden afgemaakt. Dit zal in nu in een aantal maanden ook gebeuren. Op dit moment is het zo dat lijn 4 in versneld tempo wordt afgebouwd. Dat is een lijn van 2,5 kilometer. Daarna zal lijn 3 volgen, of lijn 2 volgen. En dan wordt er straks nog een derde lijn tussen gebouwd en andere gebouwen. Hier zien we echte bestaande foto's. En op de voorgrond zien we een van de intermediate supports van de 2,5 kilometer lange lijn. Op de achtergrond zien we het houten huis. Zoals ik al aangaf, het enigste houten huis in de hele Emiraten. Unitsky heeft dat op hoge uitzondering mogen bouwen. En heeft daarbij ook kunnen laten zien dat hij op ecologische wijze het klimaat binnen het houten ecohuis koel kan houden. Daarnaast zien we ook een foto van een station en aanbouw. En we zien een kleinere foto van de twee lange lijnen zoals ze er nu voor staan. En dit zijn een aantal gebouwen die af zijn. We hebben een security office, die foto zie je rechtsonder. Rechtsboven zie je het houten ecohuis op de voorgrond. Volledig ecologisch gecontroleerd. Zowel binnen als aan de buitenkant. Het klinkt gek. Maar Unitsky String Technologies heeft zijn vruchtbare Uniterra gebruikt. Dus een vruchtbare humus. Daardoor heeft hij de dorre zandvlakte in de Emiraten weer vruchtbaar gekregen. Doordat hij het vruchtbaar heeft kunnen krijgen, heeft hij daar planten en gewassen op kunnen laten groeien. En die zorgen er eigenlijk voor dat hij de warmte aan de buitenkant en aan de binnenkant opvangen. Dus op het moment dat je in het houten ecohuis rondloopt, heb je niet het idee dat je eigenlijk in de zandbak rondloopt of in de woestijn aan het rondlopen bent. Omdat het klimaat binnenin zeer aangenaam is. En dit is de 400 meter lijn. Deze foto is genomen in medio 2019, toen de Unicar U44-3101, dat is een speciale versie voor tropisch klimaat, deze kan tot 60 graden, zijn eerste testmeters heeft gemaakt onder toeziend oog van de Sheikh van Sharjah. In 2018 was het natuurlijk 3D en misschien dat een aantal van jullie de bovenste foto nog kunnen herinneren. Inmiddels is het realiteit en dan zie je hoe dat eigenlijk is verwezenlijkt van een 3D-tekening tot realiteit. Dus zo zie je dat Unitsky String Technologies niet stil zit. Het zal lang duren, het kan lang duren, kan ik me heel goed voorstellen. Maar goed, alles wat goed is, moet natuurlijk wel op de meest zorgvuldige wijze worden gebouwd en ontworpen. En dit ben ik zelf. Ik heb de mogelijkheid gehad om eind oktober, begin november af te reizen naar de Verenigde Arabische Emiraten. Ik heb daar een rondleiding gehad op het testpark in Sharjah en met eigen ogen kunnen zien hoe de bouw er nu voor staat. Zelf kunnen ervaren hoe het is om met de modules van Unitsky String Technologies te rijden. Ik heb heel veel informatie gehad, maar nog belangrijker, ik heb het kunnen ervaren. En er staat wat, het functioneert, het is nog lang niet af, maar het is meer dan een begin. En dat blijft natuurlijk niet alleen onopgemerkt bij mijzelf, maar ook verschillende overheidsdelegaties weten de weg naar dit park te vinden. Er wordt zowel getest op passagiers als goederenvervoer. En nu zullen een aantal van ons wel denken, ja, die container, dat is een lachertje. Goed, dat mag je vinden. Iedereen is daar verschillend in. Ik kan enkel aangeven dat wanneer Anatoly Unitsky met zijn team van engineers modules gaat testen, dan zijn deze testen altijd zeer zwaar. Dus dat betekent dat modules 4, 5 keer, 6 keer zwaarder worden beladen dan eigenlijk noodzakelijk is. Dit zorgt ervoor dat de stringrail ook op volledige spanning kan worden getest. Maar het zorgt er ook voor dat alle technologie zoals die is ontworpen ook zal kunnen functioneren. Dus wat voor ons als een lachertje lijkt, is in werkelijkheid geen lachertje.
Daarnaast, alle testresultaten die nu vrijkomen door, door het testen van deze mini-container transporter, zullen straks worden geïmplementeerd in de grote Unicon. Dus dat betekent dat hij met een voorsprong zijn testperiode kan ingaan. Ik gaf in het begin van mijn presentatie ook aan dat er ook binnen Unitsky String Technologies nog altijd een plan B, C, D en E is. En dit is een van de vele voorbeelden. Wat nou als een module niet meer van zijn plaats afkomt? Wat nou als er een storing is en mensen kunnen er niet meer uit? Dan kunnen ze nog altijd via een kabel of een lier de module op een veilige manier verlaten. Goed, wat dat betreft zul je misschien wel even door je hoogtevreesaspect heen moeten. Maar Unitsky String Technologies zorgt er dus wel weer voor dat ze op verschillende wijzes een calamiteit kunnen ondervangen. Dus zo zie je ook dat in de meest erbarmelijke omstandigheden mensen alsnog de module op een goede manier kunnen verlaten. Unitsky String Technologies heeft in de afgelopen periode, wat ik al in het begin van mijn presentatie aangaf, verschillende certificaten gekregen. En dit is een heel belangrijk certificaat, want dit certificaat geeft aan dat Unitsky String Technologies veilig is en dat ze in de Emiraten dus gewoon mensen op een rustige manier kunnen vervoeren. Dat mensen dus onbezonnen en onbezorgd plaats kunnen nemen in de modules van Unitsky String Technologies. Daarnaast hebben ze ook een certificaat gekregen wat heel belangrijk is voor het interne aspect. Dat is een ISO-certificaat. Enkele jaren geleden heeft de vestiging in Wit-Rusland ook dit certificaat gekregen. In vorig jaar heeft de vestiging in de Emiraten het certificaat gekregen. Het is niet een certificaat wat je heel simpel kunt krijgen. ISO is een internationale stichting, wat een zeer strenge toelating heeft. Dus het is niet zo dat Unitsky dit heeft kunnen kopen. Nee, dat hebben ze moeten verdienen. Dit zorgt eigenlijk voor dat alle lagen binnen de organisatie volledig op orde zijn. Dus managementlagen en alles wat te maken heeft met Unitsky String Technologies, dat het op orde is. Dus ja, indirect heeft het natuurlijk ook positieve uitwerking op het fonds Skyworld Community. Dus het is niet zo dat je dit certificaat heel simpel kunt krijgen. Bijvoorbeeld KPN in Nederland heeft ook dit type certificaat. Mocht je hier meer over willen weten, dan kun je dit terugvinden op Google. Typ maar een keer in ISO-organisatie of ISO-stichting. Dan kom je er vanzelf op uit, of ISO-KPN. Dan kun je dat rustig tot jullie zelf nemen. Op dit moment is lijn 4 in aanbouw, en dat gaf ik net ook al een paar keer aan. Het opstapstation is aan de buitenkant volledig klaar. En op dit moment worden de intermediate ports klaargemaakt, zodat de stringrail eraan bevestigd kan worden. Anatoly Unitsky heeft twee weken terug zelf de boel geïnspecteerd en zelf het groene licht gegeven. Dus dat betekent dat de enkele supports kunnen worden gehangen, kunnen worden gelegd. Want het is een lijn waarbij zowel boven als onderlangs de modules kunnen worden getest. Maar dat het dus klaar is voor implementatie binnen het Sharjah Research and Technology Center. En dit is een module, de maquette van Unitsky String Technologies die ze hebben gemaakt voor de expo. De expo is inmiddels achter ons. We hebben hem achter ons gelaten. Maar in het houten ecohuis staat een schaalmodel. Ik zou bijna zeggen op ware grootte, maar het is een schaalmodel van 15 meter lang. Ongeveer plus minus. En 3 meter hoog. Alle modules die je op de fotootjes ziet, die werken ook, die rijden ook. En mensen die naar de expo hebben kunnen gaan, die hebben ook de mogelijkheid gehad om in het houten ecohuis in Sharjah deze maquette te kunnen zien en te zien met eigen ogen hoe Unitsky String Technologies hoe ze dat voor zich zien. Lineaire cities verbonden door middel van stringrails aan elkaar. Toekomst in Dubai. Op dit moment is het zo dat de autoriteit van Dubai een vraag hebben uitgezet. En ook dit zeg ik alweer in een aantal webinars. Dat realiseer ik me, maar ik blijf het zeggen omdat het heel belangrijk is. En dat wil zeggen dat de RTA een vraag heeft uitgezet. Welk bedrijf zou ons kunnen helpen om een transportsysteem te ontwerpen dat ons kan voorzien in onze vraag, want wij willen energiezuiniger worden. Nou, er zijn een aantal bedrijven die hierop hebben ingetekend. Dat is Unitsky String Technologies, Beamcar uit Engeland, Skytrain uit Amerika en een Chinees bedrijf.
Unitsky String Technologies is van alle bedrijven het meest verre. Anatoly Unitsky heeft in zijn, een van zijn laatste interviews ook aangegeven. Wij zijn in de Emiraten het meest verre. We hebben een testpark. We zijn er. We hebben eigenlijk alles op orde en we hopen te vinden. Beamcar uit Engeland is een concept, heeft niks. Skytrain uit Amerika is een concept, heeft ook letterlijk niks. En het Chinese bedrijf is zo bekend dat ik er niks van weet. Maar ook zij hebben niks. Maar je moet als autoriteit alle schijn van fringepolitiek tegen willen gaan. Dus dat betekent dat je ook andere bedrijven de kans moet geven. De RTR zal waarschijnlijk in dit kwartaal ook de daadwerkelijke keuze gaan maken voor welk bedrijf het prestigieuze traject van 15 kilometer in Dubai gaat krijgen met 22 stops. Maar goed, zoals we hier op de foto zien, we zien de modules als we visualisaties te zien krijgen vanuit de RTA of vanuit de Sheikh van Dubai, zien we ook constant dat Unitsky String Technologies wordt gebruikt. Naar mijn idee, voor wat het te doen doet, het is een hele mooie, positieve knipoog dat Unitsky String Technologies ook straks daar zal gaan rijden. En wat ik al aangaf, op dit moment is Unitsky String Technologies dus bezig met de voorbereidingen van de commerciële trajecten. Daarnaast zijn ze ook nog bezig om alle modules te ontwerpen en te ontwikkelen. Dus eigenlijk al met al gaat het er steeds beter uitzien. Als ik dit kort zou moeten samenvatten, en kort is eigenlijk niet meer mogelijk, maar ik heb een aantal steekwoorden op deze sheet staan. Dit transportsysteem is innovatief, milieuvriendelijk, CO2-neutraal. Het zorgt voor een beter leefklimaat voor mens en natuur. Het is goedkoper. Zo kan ik de lijst eigenlijk langer blijven maken. En waarom is het goedkoper? Het is goedkoper om ermee te reizen. Dus om een voorbeeld te geven, van Amsterdam naar Parijs zou een kaartje 8 euro kosten. In vergelijking met de Thalys, waarbij je hetzelfde kaartje je ongeveer 35 euro kost. En als je geluk hebt en je reist in de spits, dan kost je 3-4 dubbele. Daarnaast is het ook een veel snellere manier. Dus eigenlijk biedt het innovatieve transportsysteem van Unitsky heel veel oplossingen. Zijn er nadelen? In mijn optiek niet. Iedereen mag dat voor zichzelf bekijken. Wil je meer informatie vinden, dan verwijs ik jullie naar www.skyway.capital. Daar kun je rustig alles nalezen. Updates. Zoals ik net al aangaf, het is een komen en een gaan van overheidsdelegaties, een komen en een gaan van journalistieke organisaties die komen kijken hoe het in de Emiraten eraan toe gaat. CNN heeft vorig jaar gevraagd of zij een reportage mochten maken en sindsdien was het hek van de dam en nu volgt eigenlijk het ene artikel naar het andere artikel zich op. Met positieve berichten over Unitsky String Technologies. Niet alleen positieve berichten, soms zit er wel eens een kritisch bericht tussen en dat is goed, dat is ook heel belangrijk. Het kan niet alleen maar Hosanna zijn. Je hebt uiteindelijk kritische berichten nodig om elkaar scherp te houden. Ook Unitsky String Technologies ziet dat zo. Sommige mensen zullen dat vastpakken als zijnde van zie je wel, het werkt niet, zie je wel, ik heb het toch gezegd. Nou, 99,9% van de artikelen die vrij worden gegeven zijn positief. En dat valt alleen maar te prijzen. Zelfs in deze huidige periode waarbij we te maken hebben met een oorlog tussen Rusland en Oekraïne, zie je dat de ontwikkeling van Unitsky String Technologies nog steeds doorgaat. Zie je dat een Engels media concern een bericht heeft geschreven over Unitsky String Technologies, over de vele voordelen ervan. Dus ook al roepen misschien veel mensen, ja, het is een Russisch bedrijf, het zit in Rusland en dat is vriendjespolitiek. Zie het maar los van elkaar. Unitsky String Technologies is een internationaal bedrijf van wereldformaat, wat inmiddels volledig wordt gesteund door de Verenigde Arabische Emiraten en wat zijn orders inmiddels ook gewoon krijgt uit verschillende landen. Daarnaast heeft een ander mediabedrijf ook nog een bericht geschreven over Unitsky String Technologies, dat ze ook willen kijken naar digitale paspoorten. Wil je hier meer over willen weten hoe dat er dan uitziet met Unitsky String Technologies, verwijs ik jullie even naar de officiële site van unitsky.com. Ik zal die site aan het einde van mijn presentatie ook met jullie delen. Dus zo zie je dat de media aandacht nog steeds blijft. Enkele weken geleden is een artikel geschreven, ook door een mediaorganisatie. En die hebben ook gewoon oprecht aangeschreven dat
Overheden langzamerhand moeten terugkomen van eerder gedane uitspraken. En wat zijn die eerder gedane uitspraken? Dat zijn uitspraken van Anatoly Yunitskiy. Het systeem werkt niet. Het is niet functioneel. Het is 3D-tekening. Het gaat er niet komen. Langzamerhand zeggen dezelfde overheidsorganisaties. We hebben het bij het verkeerde eind gehad. Dus het is een heel positief aspect wat wij nu zien. Dat ook diezelfde negatieve overheidsorganisaties nu langzamerhand positief worden. Wil je dit artikel teruglezen? Dan verwijs ik je ook weer even naar de officiële site van Yunitskiy.com. Dit is koning Letzi III en ik blijf deze foto delen met jullie, omdat het eigenlijk een hele belangrijke foto is. Op het moment dat wij op het Ecotechnopark op het testpark in Sharjah waren, moesten wij wachten op een speciale delegatie of we moesten er plaats van maken. Nou goed, ik vond dat niet erg. Ik heb daardoor meer tijd gehad op het testpark. Ik heb heel veel kunnen zien. Ik wist niet wie dat was. Het waren in mijn optiek gewoon mensen. Nadien zag ik dat deze foto's werden vrijgegeven door U-Sky Transport. En ik herkende de mensen erop. En dat bleek dus koning Letzi III te zijn. Die heeft dus op dezelfde dag een rondleiding gehad en dezelfde testrit gehad die wij hebben gekregen. Heeft de presentatie gehad. Nadien is er een heel mooi gesprek ontstaan. En in dat gesprek is uit naar voren gekomen, en dat kun je ook teruglezen op de officiële kanalen, dat Lesotho heel veel belangstelling heeft voor een commercieel traject van het land Lesotho naar een havenstad Durban in Zuid-Afrika. Lesotho deelt zijn grenzen met Zuid-Afrika, maar zij willen dus ook eigenlijk heel graag van dezelfde haven gebruik kunnen maken, zodat ze geen vrachtwagens meer hoeven laten rijden en zodat ze ook dus wat makkelijker bereikbaar worden. Dus zo zie je dat de eerste aanzetten tot commerciële trajecten eigenlijk plaatsvinden. Dat gebeurt onder onze ogen. Dat we het zelf niet in de gaten hebben. Wij willen zien, bijvoorbeeld, Nederland heeft een commercieel traject, of Nederland heeft een traject aangekocht van Yunitskiy String Technologies. Dan wordt het voor ons tastbaar. Maar als je goed gaat lezen naar de teksten, en je ziet bijvoorbeeld Yunitskiy String Technologies is creating a fruitful future together with the government of Lesotho, dan kun je het eigenlijk al één op één vergelijken met Yunitskiy String Technologies heeft een commercieel traject verkocht aan Nederland. Dus op deze manier kun je dat eigenlijk al met elkaar vergelijken. Dus iedere keer als je dit soort teksten leest, dan kun je ervan uitgaan dat er al vergevorderde gesprekken zijn. En dit is een bericht van vandaag. De ambassadeur van Rwanda heeft onlangs in oktober persoonlijk ook al een bezoek gebracht aan het U-Sky Test and Certification Center in Sharjah. Maar hij heeft dat onlangs ook weer opnieuw gedaan. En dit keer heeft hij een heel belangrijk persoon vanuit Rwanda meegenomen. Dat is een vrouw die advocaat is en zij is nauw betrokken bij de ontwikkeling van Rwanda. Rwanda is een land ook in Afrika, deelt ook weer zijn grenzen met verschillende andere bekende landen. Maar Rwanda is op dit moment bezig om zich te ontwikkelen. Naast dit alles, dat kun je ook teruglezen op internet, maar ook de Nationale Luchtvaartmaatschappij, even als een zijstap, heeft ook een hele hoop vliegtuigen aangekocht. Dus ook daar maken ze een inhaalslag. De ambassadeur en deze vrouw hebben een persoonlijke presentatie gekregen van Anatoly Yunitskiy. Dat is vrij uniek. En ook hier weer zie je dat de tekst terugkomt. They are creating a fruitful cooperation together in the near future. Dus dat betekent dat ze al veel verder zijn dan dat wij zien. Nogmaals, wij willen natuurlijk zien commercieel traject in Rwanda. Maar dit soort teksten laat eigenlijk veel meer zien dan hetgeen dat wij hopen. Wil je meer zien, dan kun je dat terugvinden op www.uskytransport. Daar zie je nog veel meer updates. Het is eigenlijk een komen en een gaan van updates die dagelijks met ons worden gedeeld. Daarnaast zie je ook dat verschillende overheidsorganen langskomen. Mensen uit bedrijfsleven komen kijken wat er gebeurt in Sharjah. El Salvador heeft zeer veel interesse. Colombia heeft zeer veel interesse. Brazilië is een land wat eigenlijk met enige regelmaat blijft terugkeren. Bedrijven uit Dubai, uit de nabije regio Jordanië. Ik kan eigenlijk de lijst niet... Ik kan hem wel op blijven noemen, maar dan wordt de webinar heel lang.
Maar je ziet eigenlijk dat dit soort bedrijven dagelijks komen kijken naar de voortgang en naar de ontwikkeling van Unitsky String Technologies. En niet alleen bekendere landen, maar ook onbekendere landen, wat wij zien als tropische vakantieoorden, zoals de Dominicaanse Republiek, heel mooi land. Maar ook zij komen kijken. Zij zijn zeer hard aan het werken om de Unitsky String Technologies, om dat middels de crowdfunding te financieren. Dus dan zie je dat eigenlijk de landen waarvan je niet verwacht dat die toch heel erg in de race zijn, heel erg hun schouders eronder aan het zetten zijn, onmiddels de kans die hun wordt geboden om die met beide handen aan te grijpen. En mensen vanuit de Dominicaanse Republiek, zoals plaatsen als Punta Cana, misschien kennen we sommige mensen dat wel. Het is een toeristische stad aan de noordkant van de Dominicaanse Republiek, hele mooie zee. Zowel als Santo Domingo, dat is de hoofdstad van de Dominicaanse Republiek, grens aan de zuidelijke Caribische Zee. Dat die mensen toch de moeite nemen om te komen kijken. Ook mensen van Haiti, het meest arme land, of een van de meest arme landen ter wereld, komen toch kijken naar Unitsky String Technologies. Want Unitsky String Technologies biedt aan de ene kant een hele goede oplossing voor een transportsysteem, maar aan de andere kant bieden zij ook een oplossing voor werkgelegenheid. Dus mensen die misschien niet bij machten zijn om hetgeen nu te kunnen kopen, of om ook in hetgeen te participeren wat wij nu hebben, hebben straks wel het vooruitzicht op een baan. En een baan geeft in hele hoop landen vrijheid. Unitsky String Technologies heeft onlangs de rebranding afgesloten. En ik blijf dit herhalen. Wij kennen het voornamelijk als Skyway, maar inmiddels is het Unitsky String Technologies of USKY. Deze sheet geeft aan hoe dat tot stand is gekomen. Unitsky String Technologies, de hoofdletter U, is tot stand gekomen door de silhouet van de Unibike, cursief gedrukte U. Daar hebben ze het middelstuk tussenuit gehaald, dus uiteindelijk bleef er toen een U over. Leuk om dit even te blijven delen, maar het is heel belangrijk. Gebruik je het, gebruik dan USKY Transport of UST of Unitsky String Technologies. Die kun je allemaal gebruiken. Anatoly Unitsky is op dit moment de enige die de merknaam Skyway nog mag en kan gebruiken. Zoals ik al meerdere malen aangaf in mijn presentatie, is dat ondanks de huidige oorlog tussen Rusland en de Oekraïne, dat Unitsky String Technologies in Wit-Rusland volledig operationeel blijft, volledig wordt bevoorraad, dat commerciële trajecten zoals die inmiddels al zijn afgesproken met bepaalde landen gewoon door zullen gaan. Dus Unitsky String Technologies zal niet heel erg hinder ondervinden van door de huidige situatie tussen Rusland en de Oekraïne. Daarnaast houden zij zich ook niet bezig met de Wit-Russische politiek. Het bedrijf is gevestigd in Wit-Rusland, ja, dat is correct. Maar het bedrijf is ook gevestigd in de Verenigde Arabische Emiraten. En de Verenigde Arabische Emiraten, vanuit de Verenigde Arabische Emiraten, wordt er ook heel erg aangestuurd. In Wit-Rusland wordt er ontwikkeld, geproduceerd. Dus eigenlijk alles blijft gewoon volledig doorlopen volgens planning. Dit zijn de vier kanalen waar je informatie kunt vinden. De eerste is van onze back-office, dat is www.skyway.capital. De tweede is www.unitsky.com, dat is het officiële kanaal van het bedrijf. Dan krijgen we de persoonlijke site van Anatoly Unitsky, www.unitsky.engineer. En dan krijgen we de officiële Facebookgroep waar ik eigenlijk dagelijks alle berichten deel die vrij worden gegeven, om jullie op een zo goed mogelijke manier op de hoogte te houden. En dit is de ene laatste sheet, moet ik zeggen. Er komt hierna nog eentje. Heb je vragen? Zit je met een probleem? Je kunt Nettie Sommers en mij altijd raadplegen, contacteren voor hulp. Wij proberen alle vragen zo snel mogelijk te beantwoorden. Soms duurt het wat langer, maar dan nog kunnen wij zorgen dat er een goed antwoord komt. Heb je vragen? Schroom niet. Contacteer ons. Wij zijn ervoor. En wij willen eigenlijk maar één ding. En dat is dat jullie met een zo gerust mogelijk gevoel alle voortgang en alle ontwikkelingen kunnen volgen van Unitsky String Technologies. Want goed, zonder mijn eigen vlees te keuren, ik ben wel heel oprecht. Dit is een van de beste, eigenlijk de beste opportunities, de beste kansen die deze wereld in verschillende aspecten gaat krijgen. En dit is een hele mooie sheet. Ik heb aan het einde van mijn presentatie, die ga ik zo met jullie delen, dus ik rond mijn presentatie af.
En daarna ga ik een video met jullie delen voor degenen die video willen zien. Blijf vooral kijken. Mocht je geen interesse hebben, ook geen probleem. Maar dit is een hele mooie presentatie die Skyworld Community gisteren heeft vrijgegeven. Het geeft een gigantisch goede indruk. Ze hebben er heel veel werk aan besteed. Maar je ziet eigenlijk heel veel mooie aspecten. En het is een opsomming van de periode dat Unitsky String Technologies nu actief is in de Emiraten. En een klein stukje van de expo en wat het heeft opgeleverd. Ik wil hier bij mijn presentatie dan ook afronden. Ik wil jullie hartelijk danken voor jullie tijd, aandacht en energie. En ik hoop jullie te mogen verwelkomen op de eerstvolgende presentatie. Deze zal gegeven worden door mijn collega Nettie Sommers. Nogmaals, mochten jullie vragen hebben, jullie kunnen mij of Nettie Sommers altijd bereiken. Geen probleem. Rest mij weinig anders dan jullie nog een fijne avond toe te wensen. En hopelijk tot de eerstvolgende webinar. Prettige avond.